Hallo allemaal en welkom bij een nieuwe Airsoft video van de Woodland Warriors NL. Vandaag hebben we een nieuwe replica voor review. Deze replica komt van Begadi. Als je Begadi nog niet kent, Begadi is een Duitse Airsoft webshop met heel veel coole replica's en ook heel veel coole andere dingen. Ik zet de link naar een site in de beschrijving onder de video, dus daar kun je hem vinden. Nu is het tijd om deze replica te unboxen en te kijken wat we deze keer gaan reviewen. Voor de review van vandaag hebben wij de SNT, de UST45. Het is een UMP45 model, maar ze hebben het de UST genoemd. Geen idee waarom. Laten we een kijkje nemen hoe die eruit ziet. Allereerst het schietrapport van Begadi. De eerste 10 schoten zit de energie tussen de 1,22 joule en 1,20 joule. Dus dat is netjes volgens de Nederlandse limieten. Dit is gemeten met 0,2 gram bb's. Dus we gaan zien hoe die doet op 0,30 bb's. Een klein instructieboekje van SNT. Hier staat van alles in over je replica. Hoe je de hop-up kan veranderen. Hoe je hem uit elkaar kan halen. En nog veel meer handige dingen. Kleine beschermlaag, altijd goed. Bij deze replica komt het volgende. Eenmaal midcap. 2 midcap. 2 midcaps. Geen highcaps. Ben ik zelf heel erg fan van midcaps. Deze midcaps passen 110 bb's in. En ik vind het best wel cool dat het net lijkt alsof er echte patronen in zitten. Ook krijg je er een silencer bij deze versie. Er is ook een versie zonder silencer te verkrijgen. Een speedloader om je magazijnen mee te vullen. Een slingplate, zodat je eventueel een sling aan je replica kan vastmaken. Nu over naar de replica zelf. Ik zie hier nog een onderdeel van de stok. Hier is hij jongens, de UST45 van SNT Airsoft. Ik vind het best wel een cool model replica. Hij ziet er goed uit. Hij is grotendeels van plastic. De rails, de trigger en de autobarrels zijn wel van metaal. De rest is van kunststof, waardoor hij lekker lichtgewicht is en je dus makkelijker mee over het veld heen kan. Nou mensen, ik heb even een paar attachments op de UST gezet. Zo kunnen jullie een beetje zien hoe die eruit kan zien als je er wat leuke attachments op zet. Zo ga ik hem ook gebruiken in het veld. Ik heb er een red dot op gezet, een foregrip en we hebben de silencer die erbij komt erop gezet. Ik zal op de zijkant rail hier ook mijn camera natuurlijk ook nog erop zetten. Maar dat is voor nu niet belangrijk. Nog even een paar kleine dingetjes over deze replica. Hier onder het magazijn zit je magazijn release knop. Als je die indrukt gaat het magazijn eruit. Hij kan er maar op één manier in. Dit lipje aan de achterkant zit aan de kant van je magazijn release knop. Hij heeft een ambidextrous fire selector, dus hij zit op beide zijdes. De stok is klapbaar. Aan deze kant, als je deze knop indrukt, klapt de stok opzij. Je moet hem een klein stukje optillen. Dan valt hij hier achter een haakje, waardoor hij mooi goed vast zit. Hier aan de achterkant zit je batterijconnectiepoortje. Dit lipje druk je naar beneden en trek je naar je toe. En dan kun je hier je batterij aansluiten. Deze replica is al gedeeltelijk geüpgrade door Begadi. Er zitten heel wat leuke dingetjes in. Alle internals zijn van metaal. Hoge kwaliteit.
Dus ik heb hoge verwachtingen van deze replica. Laten we naar het veld gaan. Tijd om deze replica te gaan testen. Het. Jo. Het. Fine. Fine. Oh shit. Oké, stop maar. Oké jongens, we zijn terug van het veld en nu is het tijd voor het tweede deel van deze review video over de UST45 van S&T Airsoft. Allereerst moet ik zeggen dat ik zeer heb genoten om te spelen met deze replica. Hij schoot gelijk vanaf het begin af aan geweldig, ik hoefde niet eens wat aan de hop-up te veranderen. Hij schoot kaarsrecht, hij schoot behoorlijk ver en de groepering was ook zeker heel goed. Allereerst gaan we het hebben over de looks, hoe die de replica eruit ziet. Ik vind het een hele coole replica. De folding stock vind ik wel mooi, al gebruik ik het vouwmechanisme zelf niet zoveel. Ook in uitgeklapte stand vind ik hem zeker wel goed eruit zien. Het is gewoon een hele mooie replica. Ook hier in het magazijn, waardoor het lijkt alsof er echte patronen in zitten, vind ik een hele coole feature aan deze replica. En de silencer die erbij komt, die maakt het helemaal af. Ik kreeg zelfs complimentjes op het veld over deze replica. Mensen vinden het gewoon een hele toffe replica. Hij is natuurlijk ook heel bekend van games zoals Call of Duty en andere schietspellen. Voor hoe hij eruit ziet, voor de looks, geef ik hem een 9. Hij is echt... Het is een plaatje. Ik vind hem geweldig. Laat me in de comments weten wat jullie ervan vinden. Over naar functionaliteit. Zoals jullie konden zien in de video, deed deze het geweldig. Hij schoot behoorlijk recht. De range was ook goed. Alles aan deze replica werkt gewoon super. Voor een AEG was die ook behoorlijk stil. In vergelijking met sommige andere AEG's maakte deze best vrij weinig geluid. Dat viel me gelijk op in het begin, dus dat is een pluspuntje voor de UST. Voor functionaliteit, je hebt hier nog het mechanisme om bij je hop-up te komen.
die werkt. Je hebt de Ambidextrous Fire Selector aan beide kanten. De magazijn release spel is makkelijk te bedienen. De folding stock, al gebruik ik hem niet, is ook zeer makkelijk in gebruik. Dus voor functionaliteit geef ik deze replica een 9. Al met al, dus weer een geslaagde review over deze fantastische replica, de UST-45 van S&T Airsoft. Vergeet niet om Bugati's website te checken, daar kun je deze replica vinden, maar ook een hoop andere replica's, BB's, onderdelen, noem maar op, ze hebben het allemaal. De link staat onder in de video. Laat me weten in de comments wat jullie vinden van deze replica. Drop een like op deze video als je deze video leuk vindt. Iedereen bedankt voor het kijken en ik hoop jullie te zien in de volgende video.